pop on top en we gaan zo meteen de deur binnen backstage. Alleen ja, we moeten echt kloppen hier. Ik weet niet of het lukt, maar fijn dat je kijkt naar mijn vlog hier. Pop on top, zometeen meer hier in de spiegeltent van het hoekje. Dan gaan we zometeen knallen voor de vlog-experts. 90s all around. Mogen nog niet erin. Nou, dan gaan we maar even wachten hier, hè? Toch? Ik zie dat ze al flinke confetti gespoten hebben. Hoppakee. Zometeen meer. Hij is hier in het hoekje. Cool. Straks de afterparty, we hebben nog meer gedaan. Cool. En wie zie ik hier zitten? Laat verwenten. Hoe gaat het met je? Gaat goed? Ja. Tuurlijk. We zijn op het festival. We zitten buiten. Ik hoor een prachtige band op de achtergrond. Ik heb nog 10 minuutjes. Life is good. Kijk, maar ik vind het wel top dat je ondanks het ongeluk wat je gehad hebt met de motor, hè, dat je toch hier bent op Pop on Top. Hè? Ja, er moet iets meer gebeuren willen ze mij van het podium krijgen, denk ik. Ja. Nee, het is... Het is wel helemaal kut, maar het is niet genoeg om voor mij om te zeggen kom niet draaien, want dat is mijn leven, daar leef ik voor, dadelijk voor die mensen. En ik heb al een paar shows gehad om te proberen hoe het gaat en het gaat redelijk goed. Ik heb gewoon adrenaline van een show. Oké, netjes. Ja, absoluut. Deze zomer nog naar buitenland of heb je dat toch even op non-actief gezet? Nee, het zit weer proppie vol. Kijk, top. Ja. Zeker. Nou, hey, top dat je even in mijn vlog wil komen van DJ Kikker. We hebben toen nog samen gestaan op de Knastercross, dat weet je nog. Ja. Dan had je nog iets met je vinger, weet je nog? Ja, het is altijd feest eigenlijk. Het is bij ons altijd feest. Brabant Eindhoven, hè? Nou, is goed. Hey, zometeen hier bij Pop on Top natuurlijk. Op welke tent sta je weer? In die paarse hier. In die paarse tent, hè? Feesttent. In de feesttent. Ja.
La Fuente zometeen in de feeststand van Pop on Top. Ja, staat hierop. Oké, we gaan je zometeen nog proberen te filmen. Goed, hey, bedankt. Graag gedaan, hoi hoi. Jongens, het gaat fantastisch. Een heksenketel, allemaal vrouwen die mannen die gele zwembroek willen zien. Want nu is hij aan het zingen, Dries Roelving. Geweldig, geweldig. Ik ga morgen een gele zwembroek kopen. Zo. Hey Wim, Wim is niet te stoppen. Hè. Wim, hoe vaak treed je nog op in de week? Keertje of 3-4. 3-4, hij top. En hoe is het met de worstenkroom? Met wie? De worstenkroom. Top. Top. Hey, vlog experts, zeg even. Vlog is best, geweldig! Wat moet ik zeggen? Mijn gezicht. Vlog? Ja, vlog experts. Vlog experts, kom op! Ik treed om 10 uur op in Zandvoort en om 12 uur in Amsterdam op een verjaardag. Dus het gaat goed komen. Ja. Maar dit was, wij geven altijd cijfers of een optreden, een cijfertje. Ja. En dan moet ik hier uitdelen een 9. Een 9, dat gevoel had ik ook, hè? Backstage hier. En kijk eens wie hier langskomt. Waar ken ik jou weer van? Ik heb geen idee. Waar kom je vandaan? Heerlijk. Heerlijk. Kijk, kijk. Hoe vind je Pop on Top? Hoe ervaar je het? Een heel gezellig en knusfestival. Maar hoe kom jij nou backstage? Wat doe je precies? Ja, ik heb de entreecontrole gedaan. Ah, en hoeveel heb je wat verkeers gevonden? Alsjeblieft. Heb je wat verkeerde dingen gevonden of niet? Fouilleren? Nee, ik heb alleen tickets gescand. Oh, alleen tickets. Hoeveel mensen zijn er nu geschat hier? Tussen de 7.000 en 8.000 mensen. Oh, eigenlijk wel netjes. Elk weekend bij het hoekje. Kijk, hè? Top. Als je een player wilt zijn, moet je deze seks kennen. Het tentje inderdaad. En er is hij zo, dan gaat hij optreden. DJ Otzi, oftewel Roy, hoe gaat hij? Hé, goed, jongens. Oh, kun je ook normaal praten? Ja, tuurlijk. Top. Jij ook? Ja, ik ken nog platkallen. Ik ook. Het is super gezellig hier in de tent, hier bij Vloggingspers. We zijn nog steeds, we hadden Dries Roelvink. Hebben we La Fuente met het been in het gips hadden we. En hier DJ Otzi zometeen gaat hij op. Hoe ga je het aanpakken? DJ Otzi, twee danseressen en gewoon plankgas erop. Plankgas. Zometeen proberen we nog een vleugje mee te krijgen van... Kijk, en daar is hij. Hey, kom even in de vlog. We gaan gewoon iemand... Hey Jos, hoe ervaar je Pop on Top dit jaar? Ja, geweldig jongens. Kom erheen. En veel drinken. Veel drinken, hè? Veel drinken. Veel... Ja, hey, top man. Hey, top. Nou, we gaan zo meteen nog even kijken of we wat voor de camera krijgen. Goed? Oké, bedankt. Die handen in de lucht. Die handen, toppie nou. Hey. Dag even, kom er nog even. Kikken verfilmen!
knuffelen. Oh, dat is geweldig. De hele zaal moet knuffelen, de hele zaal moet knuffelen. Kevin hiervoor is ook nog een dame om mee te knuffelen. Jullie twee, twee tegelijk, twee tegelijk. Ik wil Ted maar ook, gewoon van Ted. Kevin, even likken. Hey, on two, begin! Yet! Servus! Servus! En nou zijn best grote vrouwen hier. Nou, zie je nog wel? Pop on top hier. Hoe vind je het? Ja, enig, altijd hè. Ja. En wie ben je precies? Madame, madame? Nee, Patty Pam Pam. Miss Travesty Holland 2017. Kijk, kijk. Hey, leuk, leuk, leuk. En zo meteen ga je nog een act doen hier in Café Nol? Nee. Ik mag een beetje entertainen, een beetje rondlopen met de mensen, de foto, drankje doen. Ja, leuk, ja. Ik doe vloggen. Een vlog-expert. Mijn naam is DJ Kikik. Hey, kijk, heb je dat van gehoord? Ja. Weet je een hitje van mij? Nou, even niet in mijn hoofd, maar in de jaren 90 was het toch wel een ding, of niet? Ja, dat klopt. Waar woon je? Waar kom je vandaan? Amsterdam. Amsterdam. Kijk, zo platkallen. Ja, zeker. Hé, hey, maar ik dacht even dat je Lola Lee was. Nee, dat ben ik niet. Nee. Hé, hey, wel leuk. Wel ouder gezien. Uit Amsterdam hier, een van de leuke dingen hier, pop on top, natuurlijk. Jan, nou we zijn hier backstage en wie komen daar tegen? Onze enige Bibi! Hoe is het met Bibi? Ja, goed hè. Het is weer een feestje hier en ja, dan ben ik er. En ik hou van feestjes en jij ook. Ja. Dus ga met die banaan. Ja, dat was leuk net. En het leuke is op pop on top. Mogen ze ook hun kleding meenemen. En volgens mij is Zoe, hè? Ja, Zoe de jongste, hè? Ja, ik denk het wel. Zoe is volgende week 2. En heb je dat nou speciaal gekocht, zo'n dingetjes? Ja. Jazeker, ja. Safety first, hè? Safety ja, first. Ja, absoluut. Vandaag niet dansen zoveel? Ik dans altijd, maar een beetje tussendoor. Maar vandaag vooral presenteren. Ja, leuk, leuk. Hé, hey, we zitten ook in jouw vlog, hè? Dus we hebben twee vloggen tegelijk natuurlijk nu, hè? Ja. Vlog-experts en van Bibi, hè, tuurlijk. Ja. Ja. Dus vlog in de vlog. Er komt nog een camera bij. Kijk. Alleen maar drukte. Maar druk, hè? Wat ga je nog in de toekomst doen? Alleen maar leuke dingen, denk ik, of zo. Ja, jij? 90's Forever sowieso. 90's Forever, 90's Around. Volgende week staan ik op een megaparty MP feesten. Ik ook. Jij ook. Oh. Op 9 juni, op de verjaardag van Zoe. Klopt, 9 juni. Ja. En weet je wie 8 juni jaar is? Niet. Jij? Ik, ja. Nee! Maar dan moet ik werken in Bergshoek. Kijk. Nou, wil je nog eens, weet je nog een leuk onderwerp? Het is niet voorbereid, hè? Nou ja, ik moet eigenlijk op. Ja, de manager die zegt... Oké, we gaan stoppen. Hey, bedankt! Doei! Nou, iedereen heel veel plezier. En als je mij niet gelooft, dan I don't care. Zuipen, feesten, geniet ervan. Oké, dit was de vlog-expert vanuit Pop on Top. Doei!